Ze was toen weer 18 jaar en niet te kriegen. Als ze voorbij kwam bij de namelijk op gesprek. En moppen al die uit de blikken met te zwiegen. Ik dacht de schoenen ging naar haar toe en ik zei: hey, lustig moest je wijden, die wijden staat van pas. Je was zo stagero, wie geht es passimas. Ik ben hem ontzettend gaan waarderen. Echt, vooral omdat hij zo'n eigen klank heeft. De huurs mij of dat vlak wat muziek maken is. En terwijl er duizenden accordeonisten zien, de haals mij verdroet. En dat vind ik zo'n mooie vlak. Je hebt een paar loopjes op een accordeon die haalt hoe duizenden. En je hoort ook solo's bij grote bands, de Rolling Stones zitten in de solo gedaan. Ja, dat heb ik 2 toeren en dan wist ze dat vlak hoe dat doet. Toen ik me voor ging bereiden op de reis naar Texas, ben ik naar Ierland gevlogen. Waarom ging ze zich voorbereiden? Nou, omdat naar Engeland of naar Texas is 10 uur in een vliegtuig of 11 uur. En Ierland is maar een uur. Dus denk ik even oefenen of ik het een uur volhaalt. Niet dat ik door. En daar heb ik ook een liedje door over onder mij, Ierland voorbij. Vliegtuig weert zich omhoog. Wolken door, nog 12 uur. Het zonlicht dat brandt in mijn oor. Oh, ik hoop dat ik straks loop. Misschien velt het mij. Als ik droom van een boom in een zomerse wei. Auto, vliegtuig, een trein, een boer. Auto, vliegtuig, een trein, een boer. Waar is de wereld toch voor? Dat gaat over in het vliegtuig zitten. En me van tevoren eigenlijk al troosten van... ik hoop dat ik straks loop. Misschien valt het mij. Als ik droom van een boom in de zon. Dus dat die reis bij mij zal vallen. Dus dat is een soort therapie op voorhand al... Maar had ze die al voor Ierland geschreven? Dit had je voor Ierland geschreven. Dat mee bedocht worden... Ja, dat is ook wel zoiets raars van mee. Hè. Als je... dan denk ik, als je van tevoren iets hebt... Dan moet het er raar zien, wil ik dat voor niks hebben gemaakt. Dus dat is ook zo'n beetje een soort verzekering dat ik weer terugkom van die reis. Van muziek. Tejano 107.5, San Antonio's número 1 Tejano station con Kenny Garcia. No se nos olvide, later on tonight, we're going to be giving away a pair of KXTN tickets to Tejano, Texas to see KXTN artist Michael Salgado. He's going to be performing over there este sábado, March 14th. So we'll let you know when to call in and when. A ver cómo está la cosa, all right? Coming up, Shelly Lattes and Texas Latino. Hola, soy Al Fresco y estoy aquí para hablar sobre frescura. Es que la mayoría de los restaurantes de comida rápida han olvidado el significado. Right. By the way, that was Rosamunde. Rosamunde. Ja, aan Flaco dat in een liedje Rosamunde speelt. Kijk, dat speelt me op die belofte dat 8 jaar lang gespeeld. En dat heel raar, hij speelt Rosamunde ook. Alleen iets anders, maar het klinkt wel heel bekend in de oren. Ich bin schon seit Tagen verliebt in Rosamunde. Ich denke jede Stunde, sie muss es erfahren. Seh ich ihre Lippen mit dem frohen Lachen. The German people that came to settle here in New Braunfels and San Antonio, they brought this polka, waltzes and chordis and those kind of sounds. So my granddaddy, Patricio Jimenez, was the one that copied their sound. He used to go to the dances
Even my dad, Santiago, used to go to the dances around the New Braunfels area. Okay, ready? Guys. Nou heb ik op zing niks tegen vreemde talen, maar ik vond er op zingen zijn budget. Ze zeggen je moet geloven niet te falen, maar ik ben nel en ik kom het gewoon in meer. En los temos chorwaine, que vainas a compás, que vas a estar hielo y quieres más y más. Can you remember the first time you heard an accordion? Yes, it was from my dad, of course. He was recording at that time. He started recording in 1936. So he's considered a pioneer of Tex Mex accordion playing. He taught the kids in the neighborhood. So me, just by watching, I was just right there observing his teaching. So, Didn't he teach you? No, no. When that student went home, I already knew the tune. So I picked up the accordion and my dad said, "Well, you already know what I'm teaching this kid here." So, in fact, my first accordion that I had, that I took to one of my gigs when I was a young kid, my dad gave it to me. So I didn't buy it, he gave it to me. And even his nickname, but he was called Flaco Jimenez at that time. So he recorded a lot under Flaco Jimenez in the 1930s. So in around the 1950s, he said, "Okay, I'm gonna just give you my nickname. So you're gonna be Flaco Jimenez now." So what a present, man. Yeah, wow. Auto vliegt u, een trein een boer. Auto vliegt u, een trein een boer. Waar is de wereld toch voor? De boot die vaart en op de kaart nog steeds geen haven in zicht. Maar ik zucht en maar ik vrucht, hoe laat gaan de kroegen hier dicht? Want ik weet hoe dat giert, straks is er nergens wat op. En 6 uur later wiegt het water
hoogste vrijen in slow. Auto. Niks zoveel danshalen in Texas is veel is verloren. Laat gaan zitten, dan ik een dagen ben ik meteen. En keer afgezien. Vroeger ik jaloers op ben, maar als ik laag dan dans je zaad. En zo word je veel. Als je hem ziet, denk je er nooit problemen. Geen vuur ontiegelijk aan. En dat vroeger leven nog niet meer. Veel vet en ontiegelijk zaal. Hey, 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 hey. Oh, heng ze wel je veel. Heng ze wel je veel. Als ik wat zeg, laat gaan zitten, dan ik een dagen ben ik meteen. En keer afgezien. Vroeger ik jaloers op ben, maar als ik laag dan dans je zaad. Heng ze wel je veel. Heng ze wel je veel. Heng ze wel je veel. Elke dag, elk moment. Heng ze wel je veel. Sag ich noch einmal, schön ist die Jugendzeit, schön ist die Jugendzeit, sie kommt nicht mehr, sie kommt nicht mehr, komm niemals wieder her, schön ist die Jugendzeit, sie kommt nicht mehr, sie kommt nicht mehr, schön ist die Jugendzeit, sie kommt nicht mehr. Drum sag ich's noch einmal.